Lisa. Hoe lang ben je hier al? Wij zijn hier nu 2 dagen. En we bloeien hier nog een dag. En dan is de bedoeling dat we verder varen. Dat vinden wij het mooiste van op het water te wezen. Hè? Ja, we hebben wel vaker geweest. Dit is juist de 4e keer zo'n beetje dat we hier in Oostermeer komen. Vroeger al in het Simmerhuis en nu met de boot. Ja. En wat is er dan zo leuk aan dat varen? De vrijheid, hè? Als je daar moet je van houden. Hij ben je onderwijs en vindt het net leuk, dan zeg je nou, door de touwen los en we gaan weer verder. Maar ja, je op een camping staan, dan moet je steen bloeien. Want hij het besprutsen en nu wij zijn zo vrij als wat. Je kan geen steen waar je wil. En hoe lang heim de boot al? Wij hebben de boot, nou, ik denk wel een 30 jaar. Misschien wel langer, dat weet ik eigenlijk net niet meer, zo goed. Maar in al die jaren heim al heel wat jongen dan, denk ik. Wij hebben overal al een beetje geweest. Amsterdam en Enkhuizen, ja, we hebben Isselmaru geweest en zo wat. En binnenwettekens overal in Drenthe en ja, zo'n beetje overal wel. Friesland hebben we helemaal wel bezocht. We zijn nu bij Lauwert langs en toen zo over Budaat, naar Dokkum. Nou lezen we hier weer dat in Oostermeer dat. Zo, nog even ja, morgen gaan we weer verder, is de bedoeling. Dat. Dus je geniet er dan al lekker even van? Dat is toch wel de bedoeling eigenlijk. Als het waar wat mij zegt, dan kunnen we nog een heel eind uitkomen.